Ik ga vandaag wat lekkers maken voor jullie. En wat we gaan koken is veganistische pasta carbonara. Spaghetti carbonara. Ik heb wat recepten opgezocht. En ik ga die een beetje combineren naar mijn eigen smaak. Wat ik leuk vind. Ik heb er heel veel zin in. Ik hoop jullie ook. Oké, laten we beginnen. Wat we gaan gebruiken vandaag voor de pasta is edelgistvlokken, sap van zuurkool. Dit gaat dus zorgen voor de, ze noemen het in het Engels een tangy flavor. Zodat het een beetje die parmezaanse smaak van de parmezaanse kaas een beetje zal nabootsen. Gerookte paprikapoeder, dus niet normale, maar echt gerookt paprikapoeder. Een citroen uitgeperst, chilivlokken of cayennepeper, tofu en cashewnoten. Ik heb deze nu geweekt voor ongeveer 5 uur. Moet ongeveer tussen de, in ieder geval minimaal 4 uur geweekt. Het beste als je het gewoon een hele nacht laat weken. Ik heb al wat pasta gekookt. Ik heb hier een beetje olijfolie bij gedaan, zodat het niet gaat plakken. Gewoon een heel pakje, dus 500 gram pasta. En dan ga ik nu de saus maken. Ik ga dus alles in de blender gooien. Echt super raar, die zuurkoolsap. Ik ben echt benieuwd. De reden dat we nutritional yeast gebruiken, of edelgistvlokken, dat is omdat het best wel een kazige smaak. Dat zorgt ervoor dat die kaassmaak van de carbonade gaat nabootsen. En blenden maar. Nu is het echt een super mooie gladde vloeistof. Ja, wat is het? Het ruikt wel echt vet, best wel kazig. Dit ga ik hier even laten staan, want ik ga nu de spekjes maken. Ja. De paddenstoelen. Deze ga ik even schoonmaken. Ik hoef geen zand in mijn eten. En dan kom ik weer terug. Zo, ik heb de paddenstoelen schoongemaakt. Mes. Oké, ik ga de paddenstoelen nu in kleine stukjes snijden. Ik heb, wat heb ik in godsnaam gekocht? Cantarella en shiitake. Het moet eigenlijk met oesterzwammen, maar die waren er niet meer. Dus ga ik maar gewoon lekker improviseren. Ik gebruik alleen maar de platte kanten. Dit kan beter gebakken worden tot spekjes. Tada! Oh, gadver, er zit een haar. Ik heb alles klein gesneden. En ik ga deze eventjes marineren. Gadver, weer een haar. Dit ga ik even hierin gooien. Oh god, godverdomme. Oké, ik heb dus bij een ander recept gevonden hoe je spekjes kan maken. En een beetje die gerookte smaak te krijgen. Dat doe je natuurlijk weer met gerookte paprikapoeder. Dus daar doen we even een theelepel. Best wel een grote theelepel ook. Ik doe er 1,5. In het recept staat dus dat ik maple syrup moet gebruiken. Dat kan je ook doen. Ik gebruik nu even dadelstroop. 2 eetlepels. En een eetlepel appelsiederazijn. Ga ik even omzwiepen. Lekker wat zout ook. Want dat is spek natuurlijk ook. Goed voor de niertjes. Kunnen die ook weer een keer aan het werken. Heel erg uit mijn nek. Zo, deze ga ik nu even bakken in de pan. Vuurtje aan. Lekker de scheut olijfolie. Nee. Daar gaat mijn shirt. Gaan we even laten bakken tot de paddenstoelen echt helemaal knapperig zijn. Gaan we even duren, dus ik jullie zo weer terug. Er staat een beetje blauw hier. Maar ik heb dus de paddenstoelen gebakken. Ze zien er nu zo uit. Ik heb geen idee of je het ziet. Ze worden niet knapperig. Dat heb ik dus wel gemerkt. Volgens mij staat in het recept staat ook niet dat ze knapperig moeten worden. Dus ik ga ze nu op een velletje keukenpapier leggen. Even uitspreiden allemaal. Bloedheet is het. En dan doe ik hier zo'n velletje bovenop. En zo moet je het even laten rusten. Zo maak je namelijk ook knapperige uitjes. Is me overigens nog nooit gelukt. Dus laten we hopen dat het lukt. Echt met keukenrol doen. Niet met zeepapier. Want keukenrol is ervoor gemaakt dat het niet kapot gaat. En als je het met zeepapier doet, dan heb je allemaal zeepapier tussen je vreten zitten. En dat is gewoon niet lekker. Tenzij je gewoon zeepapier houdt, dan is het heel lekker. Oké, nu stap 2. Ik
probeerde met stappen te gaan, maar dat werkt helemaal niet. Maar ik noem het nu gewoon stap 2. De pasta. Vuurtje aan. Olijfolie erin. Gewoon, ja, hoeveel zal dit zijn? 3 eetlepels. Ik gooi altijd heel veel olijfolie door al mijn eten heen. De saus. Het ziet er wel echt heel lekker uit. Echt hartstikke zwaar dit. Wat ik tussendoor even ga maken, dus ik zet het even uit. Veganistische parmezaanse kaas. En jongens, even serieus. Dit heb ik dus wel al vaker gemaakt. Echt fucking lekker. Ja? Gewoon echt fucking lekker. Inderdaad, je hoorde me goed. Ik scheld er gewoon door. Chaos. Het is even chaos in de keuken, maar maakt niet uit. Ik heb dus zo'n hakmolen, maar je kan het gewoon met zo'n keukenmachine, zo'n staafpix ding doen. Wat we gaan doen is cashewnoten pakken. Onverbrande cashewnoten kan je bijna overal halen. Je kan zelf bedenken hoeveel je wil maken, want je kan het gewoon in een bakje doen en opbergen. Dan kan je het vaker gebruiken, maar ik doe even voor de vorm. Meet ik het even af. 1, 2 kopjes. Weer edelgistvlokken, ook 2 kopjes of 1. 1,5. Een lekkere eetlepel. Dan ga ik dit even hakken. Haktekken. Dit is dus hoe het er nu uitziet. Het is een soort van, wel een beetje kruimelig. Ik heb de cashewnoten niet te klein gedaan, want het is altijd best wel lekker door je pasta heen. Dan krijg je een beetje een bite. Oh, dit is zo lekker. Ik moet het echt uitproberen. Oké, dan ga ik dit nog even warm maken. Een bord. De spekjes. Ja, ze zijn in ieder geval niet knapperig geworden. Ik heb ook geen idee hoe je dat moet gaan doen. Dus als iemand tips heeft, graag. En dus dat parmezaanse kaas overheen. Oh, wow. Weet je wat ik bijna vergeet? Ik heb echt heel de stad afgezocht hierdoor. En dat is zwart zout. Nou, ik heb het nu in een ander potje gedaan. Maar het is dus Indisch. Uit India. En ik heb het gehaald bij de toko. Blijkbaar smaakt het een beetje naar ei. Het stinkt in ieder geval wel net zo erg als ei. Het is echt net alsof ik een ruf in een potje aan het ruiken ben. Wat ik wel had gehoord, nou heb ik gehoord, dat heb ik gezien op YouTube, is dat als je dit zout gebruikt, moet je het aan het einde doen. Als je dit aan het einde eroverheen doet, dan gaat niet de smaak verloren. Oh, het ruikt zo vies. Nog een beetje extra olijfolie, gewoon omdat het lekker is. Dus ik ga het nu proberen. Zijn jullie net zo nieuwsgierig als ik? Zo, ik heb het dus helemaal niet in het beeld gezet. Dus jullie zien helemaal niet wat ik in godsnaam aan het doen ben. Dus het ziet er dus nu zo uit. Echt super kut dit. Maar ja, kan even niet anders. En nu ga ik dit dus even proberen. Het is wel een beetje een... zou ik zeggen, als je je carbonade net snel hebt gebakken, zodat je ei gaat stollen. Zo is het nu een beetje. Wow. Wow. Dit smaakt dus door die zwarte zout best wel echt een beetje naar ei. Ik weet niet, het smaakt niet echt naar carbonade, maar echt super lekker. Dat zoete van die paddenstoelen, doordat ik daar dadelstroop doorheen heb gedaan. En dan een beetje dat zure van die citroensap en die zuurkoolsap. Maar echt, mijn conclusie is dus echt een topgerecht. Als je echt goesting hebt naar een lekkere carbonara, dan is het echt wel een aanrader om te maken. Sowieso. Heel lekker. Dus dit ga ik even opvreten. Joejoe!